Het Gerardus Wittems Kloosterbier komt uit het Redemptoristenklooster te Wittem. Het klooster is het landelijk pelgrimsoord van Sint Gerardus Majella en de opbrengsten komen deels ten goede aan de instandhouding van de historische Bedevaartskerk. Tegenwoordig worden de bieren gebrouwen door de Gulpenenbrouwerij. Dit koperkleurige bier heeft een licht getinte schuimkraag. In de geur ruik ik gebrande mout, kruidige tonen en wat hop. In de kruidige smaak proef ik een zoetje en rijke specerijen. Dit mooie kloosterbier kun je prima serveren naast gerookte makreel. Proost!